Nou, we zijn aan het trainen. 2 jaar zit ik op klimmen. Ik denk een jaar op selectietraining tot nu toe. Wat is selectietraining dan? Dat is een soort van hoger niveau. Dan leer je veel meer dingen. Je kan je steeds zelf verder uitbreiden en als je heel goed bent kan je ook later in de open natuur in de bergen. Ja, je hebt altijd wel een uitdaging en je hebt nooit echt hetzelfde wat je kan doen. Wij hebben hier zo een 6A gedaan. 6A? Ja, Wat is dat? dat is de moeilijkheidsgraad. Oké. En is dat een moeilijke? Ja. Ja? Ja. Je begint met de 4 en dan heb je... en dan komt er altijd ABC achter en misschien ook een plusje. En dat heb je ook bij 5 en bij 6. Dat is beneden, dat is boulderen. En dat is voorklimmen en dat is speedwand klimmen. En dat is toprope, dat is gewoon on een touw. Maar wat vind je er zo leuk aan dan? Ja, vooral de hichten. Het langste wand is 18 meter. Zo. Ja, dat is best wel hoog. Nou, ik vind het zo leuk dat je omhoog gaat en dan als je ergens niet bij kan. En dan spring je er helemaal heen en dan denk je, yes, ik heb het gehaald. Ik vind eigenlijk de spanning vind ik ook leuk. Ja? Ja, Het is nog wel spannend. ja, soms wel. Als je bijvoorbeeld heel snel laat zakken, dan vind ik het op dat moment eng. Maar dan denk ik, oh, dit is eigenlijk superleuk. En dat vind ik leuk. Ik vind ze een beetje eng als ik dan van beneden naar boven kijk en dan denk ik bij mezelf van, ga ik zo meteen daar zo helemaal klimmen? Ja. Maar dan doe je het wel. Ja, Dus dan vind je het niet meer eng. nee, want dan denk ik ook wel, ja, ik ben echt super hoog gekomen. Daar ben ik wel heel erg trots op. Ik zeg alleen nog maar famkes. Er zitten 2 jongens in het selectieteam. Alleen, ja, die zijn er niet. Ik kom uit Groningen. Oké. Dan kom je hier helemaal klimmen. Ja, Waarom dan? omdat je hebt daar ook wel een klimhal. Ja. Alleen die heet Bukes. En die is pas vanaf 12 jaar dat je training krijgt. En jij bent nog geen 12. Nee, ik ben 10. Waarom best begonnen met klimmen dan? Nou, vroeger hingen wij altijd een klimwand zien wij op squallen. En daar kreeg we daar net van aan. Toen ben we eerst naar Buk skiën. En toen mochten we daar gratis klimmen, omdat ik lief jouwer. En toen dachten ze, oh, die klimt vast toch net. En toen heb ik daar 3 uur gratis zitten klimmen. En toen ben ik naar Heerenveen gegaan. En daar heb ik toen heel lang klommen. En nu ben ik in Ljouwert. Want dan wen hier ik. Ja, Mooi dichtbij. ja, 4 Ja. minuten. Ik wil er wel verder mee, zodat ik ook wel wedstrijden win. En ik hoop dat ik ooit een keer misschien wel een grote wedstrijd mag doen voor misschien Nederlands kampioenschap. Want er komt ook nog Olympische Spelen van klimmen. Oké. En daarvan wil ik ook echt wel misschien wel doen. Ik wil graag wereldkampioen worden.